Ahoy mensen, kijk, die man het hier niet die van Mike's af, die is ready. Bale. Man het ahoy, die man het de hondbox is en als je de naambetjes luistert en zo aan terug zit. Ahoy mensen, als kou die buiten. Als kou die buiten. China. Spela eet. Now, with just a few simple steps. Yo, I need to not say words and I say so I Nee, niet bol. Als je lijkt. Los die wifi goed hem. Nee, kom gewoon. Als je lijkt. Ja. Nog lucht. Ja, er zit nog lucht bij je. Nog lucht bij je. Ja, maar nou kan hij mensen met machine. Ja, this Freddy. camera, Freddy Baba. Oh, hier camera, It's a mix. Yo, man, wij zien uit naar meken is al leuk. It's a mix. Guys. Kijk, luisteren, zo je deze dametjes, ga je een beatboer. Je gaat een beat van mij voeden. Het is gewoon dit een paar verses gooien. Nou, ik ga niet allemaal van mijn gaan zo. Waar luisteren, mij luisteren. Ja, dat is klappen. Die bek, die camera en de andere camera, de zaakje is alles online. Alles bij elkaar. Alles toch een freestyle, bro? Ik zet me op die strand en ik smaak nog drop van ik kan nog op die boerenpop. Ik is op die plaats, ik get klagen, ik zet hem in mijn braas. Kijk, zie van ik en die honden zitten op maas. Alle wit in zon is in naam, ik is aan geplaatst. Kijk, ik is aan Victoria Huis. Hij deelt je prepare om nou van mij, man, zien hè. Op je face, ik is op je kus. Ja, moet je inspiration een beetje van, man. Ik heb voelen, ik is aan ik zet je wifi aan. Ik is aan die baas van die plaats. De wifi en je TCS. Ik is blikking kalofon is een fucking mis. Ik maak een frik en in nagelen kom ik kroegen en in nis. Oh, hij is een baas. Straight. Maar naar het deeltje, oh, je zit op een benen. Oh, is het zo leuk. Ja, speciaal ook voor u zijn. Ik maak ook frik als ik niet sorry niet. Maar doe kom ik het ja, ik heb zonder feeling in die wereld en mijn bro. Ik is mijn alone, ja. Worry. Kuru gaya. Gimana naman sila? Ya, kayak seterakan si legs bara. Ikas pula so pilot ya. Ruka zol na mikot ya. Woodbox ya. Kayak yala mo may phone sa ikas sa don so na load ya. Kung may go to the rings ya, iko paray mo na fucking tunitary ya may siya ya. Asa pasta iko na naniwom ya. Ikas para mo pi-block yung bambusa sa may ya. May susupi block ya. Amo supo may manalabiti ka sa fucking heavy metal call ya. Kung heavy duty bra. Ikik amat, ikas fucking rival. Ikas fucking fearless, fucking lava. Ani flaman ya. Yala dangan makis siya ni Maya. Alam mo na fucking truck sa tindang bra. Waka rook ya. Nagsalit bra. Yo. Asusi ka ni Kabas. Adikot ya. Kaya yala mo na food sa ikadanig doon. Yala mo na ninikot ya. Sa tarakin si legs maraming namas klamin heights yan. Nito fucking 10 kaya. Ikadada fucking hunt ya. Huwag balik sleeping mana break wa 100 kay. Fucking
kaki ko para mo 1 million. 100 bedoel ik, sorry jij. Zometeen je matje worden die mekaar en denk je man, hallo ga confused jij. Ik is terug in die game jij, was lang klaar zie jij. Was een beetje rusty, nou is ik dusty. Dusty rust af, ik is dan nog nice is. Mike, ik is hond ja, hij is van die neus na. Ik is CBS, ik is dan een kopja. Sala mo na putsa. Yay, ik ga nog fucking nice klim ja. Sala ga me fucking bouwen ja. Ik is aan de lood ja. Allemaal fucking dus like me net. Hey, die is mijn zin man. Ik heb een beetje nog, nou een beetje red ja. Boss, give me breakfast. Ik is aan die hond bro. Ik eet alle vis. Kijk bro, als hij mij dus. Hij is uw eerste slice boete had zich gemist. Zit in die rien in het mis. Kom dus mee, zij zei ik het dus. Ik heb das? Rijk zoals vis. Vis? Maar oké, rijk. Ik ga niet meer dussen. Ik skal hem op een beat op. Smaak niet bland zoals een triekop. Eet zoals een peacock. Laat me fleren, ik fleer zoals een peacock. Waarom kijk je? Freddy geeft die detox. Laat ik high grade zetten met een retox. Kijk je. Kijk ja, is niet waar die beat uitgaan man. Als Freddy zien ze. Als Freddy wat die beat opgeëerd maar ouwe ik is weer terug. Ik is weer terug bro, ik is zo rotip. Hallo kom ik fucking lamstel, ik is aan de limtip. Freestyle is dan terug, jij. Jelle moet het voor ze, ons is terug met een beat jij. Mijn tijd om een beat te spelen, zeg maar je eerste beat te spelen, kom eens kijken. Ik ga nog weer mijn beat spelen waar ik nou wat bijna gespeeld heb, man. Daar is ik krijg old school beatjes spelen, maar dan laat het wel. Met bro, als dan is jou dan kan met dat bijna zien. Nee, is Waar je gewoon zeggen. Ja, loopt er uit de freestyle. Nee, oké, nee, dat is niet joh, freestyle. Oh, dat is ongelooflijk Afrikaans. Nee, beetje, kijk, je ziet nou weer echt. Het zijn zo weer beats hier op zitten. Ja, gewoon heb je in Bali. Gewoon ja, wil YouTube en met maar wat? Gewoon heb je YouTube. Oh. Nee, is het video dat ik gevoerd heb nu, ja. Op mee account. Ja, de HBO account is ja. Hier alles en dit. Als bij klein uitvallen. Is wel. Kijk wel als dan ook. Kijk me, dat is een YouTube channel zijn naam. Ik wel, hij deze video zo maar. Jolen de Great worden. Wat is de Great? Jolen de Great. Great Baba. Great? Ja, ga je wees nou niet. Maar als je mensen, sorry ja mensen. Weer rip staan. Ouwe, kom ik meteen, dan gaan we dan nog 2 jaar zo lang. Hij is verliefd. Nee, bro, hij is verliefd zien ze, maar ouwe is iets anders, man. Dat is iets anders in jullie mensen. Ik wil je nog, nee, live expose hier op video en wat. Maar hij kan zien. Hij kan zien. Niks klap. Zij kijken, zij spelen samen, man. Ze zien het. Nou, ouwe, ik wil je samen spelen, man. Maar ouwe, als ik er morgens moet bier zijn, dan morgens weer zien. Hij is aan wat ik wil zeggen, mensen, man. Slik. Je zou niet mogen staan zo. Slik. Ah, kaya man. Nah, mandang kay kami ng kring. Ako nog isa. Balik man ay. Oh, wala na ba yun? Yan, ayan, wala. Mama lagi, yan, pati, yan. It was sinabi, homo. Di ba na? Baka kapena ya. As if I may have no moment. Como foi uma vez, mas me vou. Hey. Ay, magod mo kasi. Ay, kaya kidang niya yan. Hey, wala naman to yan. May bawa to si mana na ayan. Away, si Dangdan, ayan man. Ayan man.
Away, maya nawas no sirin ni Club dang. beats may mo aso. Liga. Mix club beats aya sa na data aya. Away, di manas mix club music aya. Yo, jaja away sakal away. Sakal. Teka BTS is film of wala bagazalin di So kay say leman ni bet tarikan aya. bagazalin di kaya Aya. Aya ni but Ulang mag di mana nawal mana beat. sorry man sa aya di man. Ulang away men sakay alat mayal yan kalau sam jala isin jay. Ikan mana company ka away di mana nawlo ya beat ano kasi te. Okay, bawa kan na tayo may buhat ko skumas. gitu Fucking right. Sino man may Ah. Ano may way iris na ka foran. So kailangan ka ako busy kayo. Ozag mo na kan dimay ko nakawak watan sa kay gitse kala usus terah ya operate muna bam ya fucking net amas ya die wifi maak 'n bietjie nou net sleg ja ons is hier om te bly ja ken vir ons is dan nie fucking gippie away isa lalay quality. fucking gippie quality is quantity sal like soos waman is ja kijk Mike's hoekom is so stil bro ek dog is Mike's die kantie dit is Bali jy Bali gaan probeer spot vir ons aan die beat jy Yay. Kalau beat en ek sit op die seat Yay. sit op die beat en ek blaas nou fire en ek gaan nou die lead op die mei ek ga jou die lead Tayo delete. sit op die seat nah man Away nice. Away speel beat van my phone af man. Kijk men so alat may alweer los am yalla. Ja, lyrisch ek Alang alang weer so 10 minute vat om 'n beat te speel. Ay full. Ay wala liin bi sa mi ala man din sa. That's why you full. Away. Mama. Clyde Oh, guys, wala ko wala no so letras kayo na di. saya kaya Yar. Now may bro. May phone off. phone off usas iyo pikaw niya diretso fasya ikasurot ya halo comic creepy lightness halo comic creepy ikas krugi komen die fucking nagel komen nightmares ikas a night owl maak ek freaking nagen Dan de slaap no sweet erin. Trap ek vas met 'n weed erin. Kom die ja, ek is 'n fucking ek wil die fucking zo like. Aan die camera me no. Si. Oh, ik wil hem niet gaan. Pas. Biru brain. Schedule biru brain. Biru clean brain. Biru yin. Brain. Giat. Jangan spap ayam ibu. Ya.
Ja, ik doe het niet rooi. Yo. Pap en ons gaan naar hoe lap. Zo right. Misschien, Als je... die kak zit hier. Waar zitten? Ah, je zit daar met warm. Hier zo, ja. Hij lag eens bij jullie twee achter zien zijn. Hij lag Oh, is het die mensen jullie toch weer uang memo? Sinds itu sila grand. Zet hem aan. Zet hem aan. Ja, je gaat. Als je net niet. Ik alam itu ke saya mau. Ja. Abo, zeg je gaat terug, joh, man. Ja, Balik zit daar met nou, man. Kijk dit. Ja, balik sih pipiri, ina kana dano kili, ina kada no i, ani big seat, ina kada no i, level back voor die zola, die op ons live. Lijkt me roei gezien, ja. Ik gezien, je toch iets van mijn beat, ja. Laat ons paf van die zola, laat ons paf. Paf, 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 Laat paf, die paf, paf. Doe op af of Freddy, laat ons paf. Zie je beat hoor, daarvan makes ja. Jongens, kijk die mensen, hij biedt comboeren toe en ik is er morgen zo'n beat zien. Ik was er niet vertellen wat ik nou ga doen, die band away. Ik ga niet meer paraat, maar dan gaan in de rap zien, ze gaan in de vibes. Kijk die, wacht op, die way ik ben stip, zing die shit. Kijk die wacht op, ik is mij. Dalam plat trap. Als je nou, dat is mooi aangelost in die band Ja, away. dat begint met die zeggen, ah ja, oh, ik doe pedicure, nou, wat brand hier met bro. Ik zie dat, ah ja, apa pedicure met bro. Apa gaat die kan je heesen om water te gaan halen met bro. Apa door ik was brand uit met bro. Oh, dat is weird, nee. Kom in de vier, nee. Anders zie je burnen. Yo, there's no one makes na ni join bro. Yo, ipang dan lila ketoki. Lila ketoki. Sete ni big seed, mina blunt. Ideas no katail si. Oh, bali je pipit, ja. Hij maakt fucking warm op je sheet, ja. Ik is ook niet big sheet, ja. Jij moet voet aan mijn fucking beland, ja. Ik zou hem light, ja. Je weet dat fucking beland aan mijn bek, ja. Zoeken op een rij, moet fucking 57 aan mijn rug, ja. Met die seven zei hij van, kijk, kom in wezen, go, kijk, bro, hoor je dikke, dit is een man van het leven. Ik heb een camera En ik make afbrood tot die seven. Die way in de straat, bro, alle bad je leven. Alle kijk je net, alle zien je net. Kijk je naai, alle zoek je tikjes. Tikjes. Yo, Zaza, kijk je, die mannen heet jou, dat je het kan maken. Kan dat kunnen je, ahoy. Maar let er heel raak. Ini komando. Ja. Ja. Onze 3 manschappen die karbra. Onze skabas bra. Patos panik gitu bra. Sementara kijk bra. Kita bak dia ke bra ya. Onze ni kar ni big si. Papa planta sa tuwil ni honte. Laat het stappen ni honte. Laat het stappen ni honte. Kijk kan ook hier die kom. Kijk super. Yo. Boy. Terangkan kung mo pipitin na kano man kill kanong kill may bro latos kano mas ko bay deal latos om na kang kill kaya ni Ay, gimana lo iman dira sa ito kaya. kaya ni kanong Bali kill sa di man. patsisil kaya Mana lah, main di tengah ya masih.
masa na tayo. Ha? Masa asbati. Ay, ganda ko. Kaya kilamirin niya nakatakan yung stars niya. Lasos ka baka nagklatsan. Oh, tiyan siya. Ya. Was it really ya? Masa na fura ya. Ya, maar we zien toch nog een beetje. Je gaat niet zitten in de middel. Yo, je phone is op je. Ay, no me phone. No me phone. Je camera is op kap. No, die camera ba ya? Was een papgedachte. Ay, Gaan het delen. Huh? Oh, yeah. Pwede ka nila no, ano sila, ano pap, latos pap, siya. May buildings kayo. May buildings. Kiss, and if the Nagmuk. kiss, and it's real niya. Kiss 8 minutes punak malo, and if big si, and if big kiss 8 minutes punak malo, and if big si. Flex mo na ice Oy, sign, naay kayas man. nagsi. Kayas nagsi. Kayas nagsi. Ano siya, Colville mali. Kayas nagsi. Ja, dat is naxie. Dat is fokker, dat is naxie. Ja. Okay, was een 3-man stap en die big shit aan een golfie. Aan een golfie, aan een terrasset. Aan een golfie, waar we doen als een zebrie. Ik kan ik zeggen brie. Was het die en die golfie. Lekker terrasset, neem toe je plans en die komt naar de hardloop. Kijk die waar we thuis zijn. Was het dan terug waar we thuis zijn. Wanneer ze dan nou terug in die kar. Smoke toe je plans in die kar. Laat het hardloop. Laat het hardloop. Oké. Laat ik die float zijn. Mannen wil je tikkies, mannen wil je geen roof. Dai nummer kom je in die bro. Mannen wil je own phone apart bro. Hey bro, dai nummer kom je in die bro. Kijk die, wil je phone apart bro. Ik sta niet van die nummer niet. Naman ni, Ik sta niet zo niet. tadi sumun ni. Ik sta niet zo niet bro. Oh, is het jij phone in die jongen? Die lag wie is vriend. Ja, die mensen may sinaladang matadaki sa dani ko na. Ja. Sa. Oké. Mannen For wil- it, Jesus. Ja, kijk je eens terug ja, zal hem moeten zien. Dat komt unbelievable ja. Hoekom? Kijk je, ik maak een miracle ja. Ik is een 2-time champ op mijn rank ja. 2 6 gesap op mijn rechts en mijn links ja. Fucking 4 gunyas op mijn fucking top ja. Maak met 12 met altijd samen ja. 2 punten in de middel ik voor salute ja. Wat sa may bra, salam mo ni terug sa ik always van die clip ja. Ja, wat dat je is een fucking rip sta jij. Kijk je maar ja, live staff bro, los gangsterism. Dat is even jou en mijn bro, ze gaan jou live staff. Bro, awan sa, mana baita. Muni gangsterism fati man. Ja, kijk je. Kita sa man. Ja, but yo, mensen gangsterism man, is met Zijn gangsterism. weer genau 2 beats alleen uit terug ons. Die man tia la loser busy rap ja, hij is zo flow, hij klinkt soos dik ja. Away, ik kijk die mensen, ik vergeet ze niet. Ik zet maar alleen op zelf, maar als ik nou moet beginnen, kijk die waarom. Ja. Ik zat mijn kappie, maar als ik movement wacht bij je hoekie. Ik kan wacht voor een acht, hoes, ik zei zo laat in die nacht, hoes. Wat dan wil ik praat aan mij, wil ik praat van mij, wil ik raas van mij. Kijk die bro, zodra je woord zegt, hoes, ik ga zijn dak van. Sla hem pap nat, Hoes, voor ik dat daar laat, toen druk ik een papzak. Papzak. So wild my bro, is fucking luck move. Ja, kijk je, sa legs brat, hij moet niet zo wild te zien.
Kom maar ze wouden dan bemogen lachen, ja. Dan denk ik allemaal ik is breakneck, ja. Kijk, ik is hier om te blijven, ja. Maar als ik zeg, is er is maar zoveel, ja. Don't do this shit, bra. Je laat niet terugstaan, ik is in een boot, ja. Ik kies er is een dalen niet. Dat is je way om je woon gegaan, niet. Ik fucking brommen niet namen, niet. Ja, ze terug in zijn legs. Hoe is hier met een deep six? Ja, je moet ze maar meer reptics. Hij zal het dan gaan te kijken als hij ja, dus kijk die video. Hij mensen wat weet van die camera te weet. Zet een naam in de We're watching Ash. Oh shit. Salut! Puta may gamit kapa si Greg mo fucking Greg man nood in je rand ja. Kala mo si may fucking namin ja. Ik is fucking nooit ben nood er kom my dogbox ja. Zo is het way ja. Dogbox. Hindi ako may lighter. Ay na. Alright. May dahil mo lang sa lighter. Wala. Oh wait. Wala. Dahil ay Nah, iso kaya mensa man. Dahil bas kung may bomokop sa star man. Kasi Di man ayaw mo yung buhay ja. Ay, baka umanis ka lang mga pinita ya. eh, bira sa sila ikakat. Ay, tik naik sige light Sa dumi ako kaya wala. pa. Salud bisa. Saya kena minyak meron sa tayo. Malo Okay, lagi. okay, okay. Bako, bako. Bibitin no sa di ani kamre. Sa di os kanaw isa tri tri lat latos nog afskati os kanus kat tobi nog di watu om hani os kanit skat om blok vier terug nog op plan so skat pri skat tobi blok so si mats di man ko na si pri mats di man kan o sini so si mats except mini blok after receipt sa tum mo on a receipt mapusa may komala makomsuk ayas dan on a receipt ala komsuk ayas dan on a receipt la on a receipt Iya saya. feel dan credit DJ ay balano dir ko mai sa dali papanisol banay sa tanoy feel dan dia kayo beri Yo, away. Ano to? Shipat ko ba dia kayo no dia kayo beri Ani ay ganito ni may ko. Away si Pino an kan kay ko na naman ni soba yung banya. Ay may buwiat pa na ito kay. so iya makan The story of two years. Panaligo wat ik geleerd. Kijk. Was het mana sana wis na like malas geleerd. Mana gitu. Susi ay susi ka tela sa leko ano si algo Zo, oké, maar gewoon je gaat het nou dat man kijk die 1, 2, 3 kijk met wat ze moeten hier voor free, cause if you really fight dan kijk je dat is voor free. Next is voor niet. The way ik step boom, check biggest D. Dat is ik die lani van die plek, hij is ik die baas van die plek, hij is ik die kijk die mijn naam is Mike, respect bring. Susi dili beta Saya sendiri baik. Sebelum dia kan ame mo dito. Kaya ko Ush, wala ini. cut. Kenai. Dahil tas buhay mo. Kaya lahat ng mga ginagalaan sa dahil sa kanya. dia sa slide Dia. dia sa Sa slide slide dia uwa may mo. dia tidak ada dia ka sa slide At lang na ilan o. Sa ilaw kong lan o. Lang na depende o kay da o an. ano na ba di deal ay kano ay kano Slide. Yun, mana slide tayo. Okay, away. Bono ang nakaso. Saya ba? May phone to. Kaya ki. Show si Ox mo ba? Show si Ox. Ay, ka na uskit. Wow, lain apa no? Pagkadi ay.
Wah. Ik is een kat. Oh. Pa. Fuck is een fucking zijn kopje. Away di mana bobiri kay ina group intay. Lasi dati una sa paita. Manay. Ala as paita. Ons staan mini. Ons hosas paita mini vlog. Staan niet op die blok. Ik sta op mijn klok. Kom op het blok. Ik ga nu klok. Ik ga hem koken. Ik ga hem dieren kop schiet. En ik kook hem terug. Maar het is van die blok. Ik is van die blok. Maak mij weg. Vlug van die plek. Vlug in die plek. Terug in die plek. Na zo'n 6 maanden terug in die plek. Terug op een plek zoals een baas. Kom terug zoals een baas. Kom terug zoals een baas. Ik zet terug naar die blok. Kom staan weer op die blok. Ik sling niet dope. Ik doe niet werken. Mannen wat die doen nou werken. Mannen doen niet werken. Van mij ik zet niet terug. Zet niet terug. Zet niet terug. Freddy kan maar die hoor wat ik zie dan ze is dan een lesbari. Laat hem maar van jou pri. Lesbari ik prefer die. Oh ja, hij was ijskoud. Ijskoud. Sal me net draaf jy. Oor dat krap maak ek fucking name jy. Klap is dan fucking dan befok jy. Van die kop af ek raak dan befok as ek kak saam met my. Dan my kip af voor honde was fucking uit gangsters en my kom jy. Ek staan terug vir 'n bro wat kyk vir 'n life jy. Hoe kom ek wel nog maar 'n fucking keer vir 'n life bro? Ek meen maar, a life is valuable for a lot of stuff. Dapat baras, ek is dan na aya. Kom my boek Bart, ek is dan na fucking guy nie. Ray away is Ricky Tanzania. Sarai ki Tanzania, sarai ki magic sticks ya. Sticks. Ik een potable soos fucking Ricky Morty ja. Ek is aan 'n fucking kaasbaas, hulle kom uit die lot of the. Ja, ek is aan lot ja, hulle kom in Roomtuin. Sien is by die huis van hulle weet hulle saam met hulle fucking weet saam fucking zit. Jy mense ding aksie kan nou hebben julle. Fake zijn. Sam poppy beat en is dan nou fake zijn. We zijn nou praat van nou fake zijn. Praat zijn van nou fake zijn. Wat is jouw drop? Drup. Je praat van drop, maar ze heet die is drop. Ik pip drup, my drup is by pip gekoop. Ek koop al my drups by pip by ons. My red benzine koop ek by pip. Customized red benzine hy my bro. Customized Levi jean, customized reality set. Dis customized Rick and Morty t-shirt. Alles by pip gekoop hy. Ek maar Yo, afali dapat. dapie val. Oy. What's up, Koblan? Maak my dan. Ja, ik liever lood. Sy Josh in jou kobra. Sy is klein bra. Ek is dan 'n big rat. Loop met kindslaat. Ek is dan 'n ria. Mense kan na my kyk. Hulle kan vir my kyk want hoekom ek so befok jy. Jy, julle kyk vir my jy. Wie is lig jy? Almal is befok jy. Oh, $1 million kick jy. Nah, wala really isa na yan. Wala tayo klabo mo kasi. Wala. Stuff. Google pa rin yung Stuff. Nah, so lang ko fawad na niya. Ay, just to fawad. Makanya dahil may hali ho kasi equalize it better view here. Ayan, man, tingnan niyo po wala. Ay, ganun ako, busy siya. Ay, kasama ka namin.
Isang fast fat. Why? Beste sport, nou kan je er niet liggen. Ja, jij laat me niet vastvat. Ik is aan een fucking slaat die phone af, man. Wat kan die bra, man? Oh, is zo'n fucking frik, ja. Yo, je phone slaan af, mijn bro, ja. Ik is fucking warm, ik is in de fucking move, ja. Wat zijn mij, ja. Ik is aan een warm, ja. Ik fucking drup in die kam, ja. Ik is in master, ja. Oh, krap, ja. Lekker me van een queue, ja. Ik bereik mijn fucking... Kami sa no deal. Ik sta niet van de mong, wil niet wat tegen zak. Ik sta niet van die goed niet wat om. Zijn voor. Ja, maar dan moet je live ook zomaar weer gelopen toch? Je was dom. Susie, jongens, dan nog maas. Susie is vol terug, ik ga nog maas. Ik ga mijn nek zeggen, Susie met mijn hoofd, ik ga je dan nog terug zeggen. Ik kan wat als ik bela, ik kan wat zeggen. Ik kan dan nog wat zeggen, ik ga dan nog terugstaan, ik ga dan nog wat zeggen. Waar gaat je Ik ga terugstaan? dan niet terugstaan, wat zeggen. Kijk hoe mij die home voelen, ik kan dat nou bro, home, ik sta dan nou terug. Wat wil zij maken? Zij staan dan nou terug. Ik kijk er nou zoals Frans. Yo, I beat the score. Kok beat yan. Kan di mana lu live ayan. Di kan sa. Ay, mensen, dat is nog iets.